Yo beste kijkers van de Golden Eagle Channel, vandaag weer een gloednieuwe video. En vandaag gaan we het heel eventjes hebben over Kids PvP. Want Kids PvP gaat morgen weer een beta tot met een vrijdag. En dan daarna zou wij zaterdag, als het goed is, alles worden gereset. En dan zaterdag zou hij dan officieel helemaal volledig open gaan. Nou, wat is er nieuw in natuurlijk Kids PvP? Ja, ik ga het jullie laten zien. Een van de dingen die nieuw is, is als je bijvoorbeeld slash kit doet en je pakt kit, dan zie je dat alles wordt gecleared uit je inventory. Dat is omdat mensen anders dingen gaan samenstellen. Nou, we hebben een aantal nieuwe kits. Zoal is Sneeuwman erbij gekomen. Ik heb nu Blokkie. Ik heb de Lucifer. Als het goed is deze aangepast. Ja, Blokkie kit is aangepast. Deze ook, hè. Heel even kijken hoor. Klopt dat wat ik zeg? Ja, want hier is een golden apple in plaats van een potion gekomen. Ja, dat klopt. Nou, we gaan weer terug naar kit slash kit. En wat we nu gaan doen is het volgende. We gaan eventjes kijken naar de kit shop. We hebben een aantal nieuwe kits die erin gaan komen. Sneeuwman, Gold Eagle kit, Donker, Stokje, Blokkie, Lucifer, Water, Klokje en Koekjes. Nou, dat zijn de kits die wij gaan krijgen. Dus dat betekent dat we 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kits krijgen. Sommige zijn betaald, zoals jullie kunnen zien. Alles met in-game coins. Deze kost bijvoorbeeld 100 coins. Deze kost 200 coins. Deze kost 100 coins. Deze is gratis Stokje. Donker is gratis. Gold Eagle is gratis. En Sneeuwman is ook gratis. Nou, dat zijn dus dingen die gaan komen. Maar er is nog iets vernieuwd. Deze mystery box die gaat het ook doen voor jullie. Er zitten op dit moment een stuk of 8 tot 10 items in. Volgens mij zelfs meer. En wat we ook hebben is slash kit. Dat is een shop. Een item shop waar je bijvoorbeeld op dit moment een helmet kan kopen. De nieuwe items die staan er nog niet in. Dat is een surprise voor morgen. Maar dit is allemaal verbeterd. Nou, wat je nu hebt is als je slash, ik ga even in game mode 0, slash kit doet. En ik pak even een kit. En ik pak bijvoorbeeld de Sneeuwman kit. Ja, ja. Oké, nou, dit is de Sneeuwman kit. Je hebt dit. En nou, dan hebben we dit allemaal. Nou, wat je dus niet meer kunt doen, is nu weer slash kit. En vervolgens zeg van, hey, maar ik wil ook gecombineerd met een Lucifer kit. Zoals je kunt zien, heb je dan alleen de Lucifer kit nog maar. Nou, elke kit heeft een paar leuke items. En de kits zijn niet overpowered ofzo. We hebben gewoon alles een beetje hetzelfde gehouden. Een gouden appel heb je. En je hebt hier een stenen zwaard en een boog. Daarnaast komt er als het goed is ook een stuwingsoep waar je van kunt eten. En dan als je dat eet, dat je weer beter wordt. Nou, dat is een beetje eigenlijk de update. Hoe het eruit gaat komen te zien. Deze update gaan we dus een halve week ongeveer draait tot met donderdag aan vrijdag. En dan daarna vervolgens gaan we dus verder met natuurlijk de rest. Nou, hoe werkt trouwens de dinges daarboven? Ik ga maar even zelf even kijken, kan ik slash spawn doen? Nee, dat kan niet. Slash kill, gold eagle. Of kill, moet ik zelf doen. Hop, kill. Zo is het, oké, mooi. Ja, hop. Tadaa! En als ik goed is, zijn we er weer. Oké, mooi. Nou, je kunt meteen een kit selecteren als je dood bent gaan. Maar dit werkt als volgt. Je klikt er gewoon één keer op als je 50 coins hebt. Oh, ik heb helemaal geen 50 coins. Ik heb 0 coins, dus ja, ik kan hem helaas niet pakken. Maar als je 50 coins hebt, kun je deze openen. Die wordt nog waarschijnlijk aangepast naar 100 coins. Want je hebt eigenlijk ook nieuwe items die je kunt kopen voor eenmalig en dat soort dingen allemaal. Echt super awesome. Super dikke update dus. Er komt dus ook dadelijk een spawn locatie dat jullie voortaan hier naar de spawn toe kunnen gaan. Want dat is natuurlijk wel handig als jullie ook gewoon, als jullie dan dood zijn gegaan, dat je kunt spawnen. Of ja, als je bijvoorbeeld hier als enigste onder staat. Maar dan moeten we even kijken hoe dat nog precies gaat doen. Maar in ieder geval, dat komt allemaal nog goed. Morgen om 6 uur in de livestream gaat Kit PvP weer open. En dan gaan we tot vrijdag kunnen knallen. Degene die vrijdag de meeste kills heeft, denk ik, die krijgt ook aankomende weekend, en dat is zaterdag bij de opening van de nieuwe lobby, krijgt hij ook meteen een rankie. Dat gaan we afspreken. Jaro de Hero heeft de vorige keer de rank gewonnen bij de eerste dag, en dan kun je dadelijk weer kans maken om natuurlijk een rankie te winnen. Ik hoop dat jullie het een tof idee vinden. Ik vind het enorm awesome dat het nu allemaal weer iets beter werkt dan dat de vorige beta. Want ja, het was puur een beta. Nu de second beta, de laatste beta ook. En dan gaan we dus officieel zaterdag ook open met Kids PvP. Voor nu zou ik zeggen, allemaal heel erg bedankt voor het kijken naar deze video. En hopelijk snel bij een gloednieuwe video hier op dit kanaal.